Kiekensda. De openingsdans van mijn zoon Joep en zijn koningin Sharina Migorius. Een prachtpaar. Geen trouwpaar. Dit is het meipaar. Het meipaar van de Grunstraat in Landgraaf. Als import-inwoner van Landgraaf is dit mijn eerste kennismaking met een hoop tradities rond de jaarlijkse meiweek van de meijongens, waar Joep nu een paar jaar bijhuurt. Een week waarin wordt geslept met een meiboom, waarin het diepste geheim een meikoningin en een meikoning wordt uitgeroepen. Een week ook waarin het voorjaar wordt gevierd. En dat doen ze niet alleen in de Grunstraat in Landgraaf. Meiboom juist ook in de week op Dissebos in Landgraaf. In Noorbeek, Valkenburg, in Meersen, in Schinveld. En zo kan ik nog wel even doorgaan. En op al die plaatsen doen ze alles om allerlei tradities om de boom in ere te houden. Tradities die soms heel uitlijken, maar wie lang zien er eigenlijk mei, jongens? Wat gebeurt er allemaal in de meiweek? En vooral, waarom is het zo chic om hij bij te zien, om hij bij te huren en erbij te blijven? Wat is het mysterie van de mei, jongens? Ik denk dat we hier met trots mogen terugkijken dat er ooit eens een groepje vanuit de fanfare is geweest die had gezegd: we gaan een meijongensvereniging oprichten. En dat gevoel dat draagt nu nog echt een heel groot deel van de gemeenschap uit. Dat is ontstaan doordat we al bij de fanfare waren. We gingen in 1957 naar Oostenrijk die een dag. Voor dat te bekostigen hadden we een grote loterij georganiseerd met meneer Erkens uit de fanfare. Maar we hadden ook papier opgehaald. En er is ook geld van overgebleven. En daar hebben we het meijongen met opgericht, met dat geld. Als kinds af aan zie je de mei dan langskomen, de meijongens. Die zitten als bij een vereniging, ik zou toen al bij de fanfare. Ja, en dan zie je dat en dan wil ze er ook bij. Dus ik ben er eigenlijk vanaf dat ik mocht. Toen ik 15 word, mocht ik aspirantlid worden. Dus net om mijn verjaardag. Een paar dagen daarna heb ik me aan kunnen melden bij de meijongens. Jekker kind wil bij de meijongen. Zo kunt dat, zo gaat dat. En met 15 jaar ben ze aspirantlid. Daarna werd ze lid. Nou ja, 16 jaar werd ze echt lid. En zo werd ze hier opgenomen. Dat is juist het mooie ervan. En ze zijn nu tot geloof ik 32 maanden, kan ook 34 zien. Ja, en een mooie vereniging. Mijn opa Piet Latour is betrokken bij de oprichting, zeg maar, bij de eerste generatie meijongens. En dan de tweede voorzitter eigenlijk ooit van de meijongens. Het leeft eigenlijk in de familie. Ik bedoel, pap zit bij de oude, pap en mam zitten bij de oude, mijn broertje zit nu bij de meijongens. En we zijn alle neu begonnen bij de oude, dus we zijn helemaal met pap en mam metgegaan vroeger. Ik zit dan zelf, ben ik nu voorzitter van de meijongens. Ik heb nog een jonger broertje, die zit ook bij de meijongens. Ik heb een jonger zwaster, die zit bij de meimeertjes. Oma is een keer beschermvrouw geweest van de meijongens. Dus het is echt een traditie wat in de familie eigenlijk alleen maar doorgeeft. Ik samen wel eens voor de ouderij af en toe werd er bij ons in de koeike dus helft vergaderd dan op menig vergadering van de meijongens zelf. Ik denk, wanneer we naar de Grunstraat gaan kijken, dan hebben we te maken met een traditioneel klein struitje. Waarin het meigebeuren heel belangrijk is, een fanfare,
Natuurlijk de carnavalsvereniging, ja, noem maar op. Omdat het een mooie oude traditie is, proberen we er ook zo goed mogelijk mee om te gaan. Het zijn alles kleine verschillende stukjes die samen één maken. En dat samen één maakt die Groenstraat ja, heel uniek en heel sterk. En als je dan ziet wat in zo'n groepen gebeurt, wie die met elkaar verbonden raken en eigenlijk het ganse jaar met elkaar verbonden zijn, ja, dat is zo prachtig. Dat is een stuk sociale gemeenschap die ze daarmee creëert, waar we op andere terreinen heel van profiteren. Ik word in principe helemaal niet van de Groenstraat. Ik ben eigenlijk van het Lauradorp. En ja, dat is dan een dorp hier en daar moet dat niet gedaan. Maar ja, ik ben er een beetje ingerold doordat ik bij de Plus werkte. En daar kwam ineens iemand op me af van, kom toch eens een keer meedoen. En al is het maar eens 1 keer kijken en dan zei ze dan nee, kan ze gewoon maar stoppen. Maar ja, dan merk ze dan pas wat dat voor, wat dat voor gevoel is. Als er iemand bij is en wie dat ze erin opgenomen is door iedereen en hartelijk ontvangen is. En dan pas is je helemaal erin meegesleurd en kan ze gewoon niet meer terug. Het is een hechte gemeenschap eigenlijk, de Groenstraat. Je bent erbij, de huis erbij, doch met. En zo is het ook vroeger met de Groenjongen, met de fanfare. Ongeacht wat er ook gebeurde, de meijjongen gingen met, die doen dan alles met. In 2005. Ja. Dat was het eerste uitje. Angela won net bij de meimeisjes. En het mocht, als eerste uitstapje mocht het met. En toen, dat was in Banholt. Bij de Janse Baggerbaan. Toen zag ik Patrick nog niet staan, hij was ook niet wie ik was. Uiteindelijk zijn we ons pas echt leren kennen in 2009, want toen had hij mij gekaapt als potentiële kandidaat voor de Meikoningin. Gekker jaar werd dan Meikoninginnen gekaapt, die dan potentieel handgeboden of dat de lui denken van oh ja, dat kan het wel worden. En hij zo wordt toen in een groep wat toen toevallig dan de Meikoningin kon kapen. Daarna is wel eigenlijk een balletje gerollen, ja. Toen vond ik gewoon zo, oh, leuke meid. Ik ga hem toch eens met vragen tot het met gaat op stap. En ja, dat had uiteindelijk geleid tot een relatie. We hebben het eerste jaar in 2010 hebben we nog geprobeerd om ook meikoningin en meipaar te werden. Ja. Dat is toen niet gelukt. En het jaar daarna, in 2011, hebben we weer geprobeerd. En toen wordt het weer. Is het eigenlijk een beetje de bedoeling inderdaad dat een vrijgezelle maan en een vrijgezel jong dat die echt een koppel kunnen worden? Of is dat... Dat klopt. Dat kan het worden. Is er ook al wat in zijn woorden? Dat klopt ook. Ja. Dat zijn niet zijn blijven hangen. Ja. Maar is dat ook het eigenlijke doel of niet? Nee. Du bent met een meisje goed geroepen en dan ga je naar de meibal met hem. Geef ze hem halen, breng ze hem netjes tegen hem. En dat is de traditie even ons. De verheugt zich er gekke jaren op. Het is echt, het is een feest in de straat. Dus dat is het feest wat hij in de dorp denk ik geen huurt. Dus dan probeert ze ook immer die vriend of de meisjes van het voetballen erbij te betrekken. En te zeggen van kom een keer naar het meibal. Of ja, dus het is wel echt, gaat wat ze naartoe leeft, zeg maar. Valerie van der Laag, de Meijongens in Nederland. We rollen eieren en geld op en dan denken jullie, zo rollen ze in godsnaam eieren op. Ik hoef niet uit te leggen wie moeilijk het af en toe is als vereniging om een financieel jaar rond te komen. Maar goed, vroeger wordt het zo, dan houden jullie niet heel veel geld. En wat jullie vroeger waren, waren kippen. Dus dan gaven ze eier om de Meijongens op die manier te steunen. We hebben een keer een meikoningin gehad die een hele doos met eier. Ja goed, daar hebben we de ganse week spek en ei van kunnen maken, het 's morgens vroeg. Ja, dat doet er ook bij. Die verkiezing tot meikoningin, dat moest je in een envelop doen. Wat gaat er in zo'n envelop eigenlijk?
Dat hoort er eigenlijk de meeste meekundigen voor zich. Dus het is eigenlijk wel echt, ja, dat bepaalt ze zelf. Uiteindelijk wat ze in een envelop deed, doe gist dat er aan uit wat toe denkt, dat wil ik aan uitgeven om meekundige te worden. En dan moest ze eigenlijk wel dan inderdaad het geluk hebben dat ze degene best die er het meeste in had geduid. Hoe moet ik gaan denken? Honderden. Het blijft meestal net bij een 100 euro, dat ik zo zeggen. Ik weet dat het om veel geld gaat, maar meer weet ik ook niet. En daar ga ik waarschijnlijk ook nooit achter komen. Ja, daar kan je niks over zeggen. Als je er zeker van wil zijn, moet je er meer in stoppen. Maar dat houdt iedereen voor zichzelf. Want het is jouw droom. Jij moet die envelop vullen en kijken wat het voor jou waard is. Dus als dat mij het meeste gegeven had, kreeg die ander het geld terug. Dat wel. Zo dat stond die jongen wel. Ja, dus degene die het meeste geboden heeft, die wordt meekundigen. En het bedrag wat de anderen hebben ingelegd, die kunnen het geld terug. Ik denk dat gekker in dat trimmen dat je wat zelf eraan uit wil geven. En niet dat het moet zien van, oh, ik ga zoveel erin geduid, dus dan moest u dat ook, of dan moet ik ook maar. Het is zeker veel geld, maar die hadden het ervoor over. Die sparen ganz jaar ervoor. Vertel ze nooit, ik ga dit erin gedaan of wat hast u erin gedaan, dat vraagt ze nooit aan elkaar. Dat is eigenlijk voor een voorzitter en secretaris, dat is gewoon één groot geheim, wat ze eigenlijk ook allemaal bij zich draagt. Ja, daar werd eigenlijk net over gesproken. Ja, je kan er even net bij zien. Er was gewoon een camera bij geweest. Doe maar uit. Even kijken waar het hier zat. Het wordt een druk, bewogen jaartje, want het wordt niet alleen mijkoppel. Maar ook als prinsenpaar van de Vastelovensvereniging De Geten uit de Grunstraat. Die bestonden toen 7 keer 11 jaar en ja, toen ben ik jubileumprins geworden. Kim ging wel als mijn prinses met in het carnavalseizoen. Het was echt zo wie ik het met vuur gesteld had, wie ik het gedroomd had. En ja, ik hoop dat ik niks verkeerd gedaan heb dat jaar voor de meikoningin het mooiste te maken. Want ja, ook al zijn voor mij jongens die het organiseren, maar het belangrijkste is en blijft de meikoningin. En door deze alles vuur. Zeker als meikoning zijnde, maar ook dan als meijongens zijnde, als meimeisjes zijnde. Want dat is het belangrijkste wat in het dorp moet blijven bestaan. Dat hij in de Grunstraat een meikoningin mag blijven houden. Ja, de kunst dan wel echt uiteindelijk dichter tot elkaar. En de merkt gewoon van, ja, dit zit goed. Want ze dit soort grote gebeurtenissen al samen kunnen metmaken. En dat gaat goed. Dan weet ze dat ze de rest van die leven ook wel aan elkaar verbonden wil blijven. De bruiloft zelf kwamen dan de meijongens, een paar man van bestuur, kapcomité. Die komen dan met een stuk dan. En eigenlijk een goed werkende zaag. Maar ja, daar willen ze dan wel eens eventjes een botte zaag metnemen. En dan maakt ze nog eventjes als allerlaatste traditie eigenlijk een soort van ding. Ja, meiperiode afzagen. Ja, dan stopt het echt. Want als je getrouwd bent, dan... dan wees je vriendelijk verzorgd om plaats te maken. Werd er nog op gelet? Ja, Absoluut. Daar werd wel op gelet, gieker in de wet dat ook. Omdat zeg maar, heel veel ja, de meisjes die bestonden al sinds 1957. Dus ja, zoveel generaties wat hij erin moet, wat er ooit bij gezet, dat voorzitterstaak had gedaan of gewoon lid is geweest. Ja, die weten zondag van eieren gaan pollen in de middag. Gunt die jongens varen, gunt die jonge meikoningin touw of kandidaten touw. Maar het is geheim toch? Ja, zeker is dat geheim, maar het is ook aan ons om dat zo te houden natuurlijk. Wie lang? Ja, pas volgende week zaterdag, dan werd het bekend naar de rondtocht. Hoe het huis waar de zeer dan stopt, dat is onze nieuwe meikoningin.
Ik ben een paar jaar teleurgesteld geworden, omdat ik het niet word geworden. Er zijn ook inderdaad gegadigen die dan uiteindelijk turen kind van de is het net geworden. Dus dan, ja, er zit weinig aan de envelop of het is niet genoeg. Ja, en dan kiest inderdaad de mededeling van dat het net is gelukt. Er zijn nog gewoon meisjes die wat er jaren naar uitkijken om dat te weer. En dan moet ik ze gewoon vertellen, van, ja, du bent het helaas niet geworden. Even kijken. Ja, er was er immer een paar. Dat verschilt per jaar hoeveel kandidaten ze had. Maar ja, dan moest ze het mindere nieuws gaan vertellen. Goedemiddag. Hallo. Hoi. Ja, Kim, voorhand, je ziet dat ze het geprobeerd had. En we moeten dich vertellen dat ze het helaas niet teruggeboren is. Maar gewoon zo goed mogelijk uit te leggen van hey, volgend jaar nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ja, jammer. Het was echt vrij. Ja, absoluut. Ja, voorhand immer een paar mindere en maar in de leuke te verdelen. Maar, Ja, dat is gekker jaar hetzelfde. Dus, dat had vorig jaar ook geprobeerd. En ik geloof zelf het jaar daarvoor ook nog. Dus het, ja, goed, dat vind ik toch wel jammer. Dat zijn de mindere. Maar ja, de ene die mag het toch wel weer goed. Wat is dan al? De meikoningin, of de aankomende meikoningin moet ik eigenlijk zeggen, die is nu op dit moment met de meimeisjes aan het eten. Gewoon aan het eten met de meimeisjes. En ja, maar natuurlijk geheim blijven en met veel aan bellen dadelijk, dat is dan natuurlijk niet zo handig. Dus ja, maar natuurlijk geheim blijven. Ja, we hadden eigenlijk de dag afgesproken om te gaan eten. Maar uiteindelijk op een tijdstip dat het totaal niet goed komt. Ja. Dat is wel scheisse. Waarom doet hij dat ook als groep, als ze weet dat ze... Nee, waarom doen hun dat zelf als mij? Maar dat is voorzien die kant van hun nooit. Voorzien alleen onze eigen kant van hey, we moeten die adressen af, dus zorg dat ze heen is. Ja. En hun had natuurlijk, ja, hun zitten bij de andere groep, die zitten natuurlijk nu volop in het spel om die dan te zoeken. En dat zijn de afwegingen wat hun erin maken, waar we van af en toe denken van ja, die kant zien van nooit. Dat is het, wie denkt hun dat als groep, ja. Misschien het verschil tussen een man en een vrouw. Ja, dus we zouden ze hem ook door kunnen trekken, ja. Dat weet je wel. Het trucje van wegkomen bij de groep, dan al vaker gedaan van met die ouders heen zijn, dan gaan we naar die ouders en bellen die ouders op. Dat is een heel ander verhaal dan met het vuur zouden bellen. Want die ouders die bellen, dan kan ze zomaar echt legitiem weg, zeg maar. Het gebeld. Ja. Wacht, we gaan naar binnen. Hey Joost met Quinn. Hey. Huur je mij? Kan in het dich huren of mij huren? Nee, ik zit alleen op de schoolkamer. Oké, oh, de beste heem. Weet je in wat voor situatie Kira nu zit? Of dat heem is, of dat weg is met de groep, of... Wat is dit? Volgens mij gaat er slechte verbinding. Zijn never. Aan de andere kant van die moer is ik nu aan het bellen. Ja, hallo? Joost, huur je mij? Ja. Oké. Ja, dat ligt op mijn telefoon. Veel af en toe. Oké. Weet je wat Kira nu is? Want veel weten helemaal niks. Die zijn gaat goed gegaan, maar dat weet ik niet. Maar die goede vragen, wat is onge? Oké, ja, vraag hem dat maar. Want veel zitten nu met die jongens van de documentaire. En we willen van hand dat gespreksje doen natuurlijk, ja, omdat het kandidaat is. Ja. Ja, ik kom er dan langs nog of zo dan. Ja, dat is wel de bedoeling, maar Kira zit, bel me niet, heb me niet en reageert niet meer en dat is niet heem, dus ja, voor... Nee, ik kom wel even bij Judith kan, dus laat ik hem niet even terugbellen anders. Ja, oké, is goed. Jo, top, hoi. Ja, dit is dan de kracht van de ouders. Dus ik goed gebeld terwijl we voor zitten te eten. Wat wil je bij de kinderen doen hier? Jo, want dat kind heel geer, alsjeblieft. Ja, dan ga ik moeder heen. Dus toen ben ik hals over kop, we waren gelukkig wel klaar met eten, hals over kop er vandoor gegaan. En ik de Lano geweld, ik kon dich nu horen. Lot gaat weten. Check even heb en ze heen best, hè? Ja, dan is. Super. Jo. Ja. Dank je.
Ja, ja weer. Toen weer terug naar heen. Ja, en toen komen ze het vertellen inderdaad aan de deur. Hallo. Hallo. Kom even binnen. Dag, het is gezellig. Kom even langs. Dus, Hallo. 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 Welkom. Allemaal. Ja, toen was het bij ons natuurlijk geprobeerd. Ja. En dat werd het geworden. Nou. Dus, Dankjewel. gefeliciteerd. Yes, dankjewel. Ja, dat is gewoon die jarenlange traditie dat misschien de ouders ook al meikoningin zijn geweest, of meipaar. Dat stoe dan de volgende aan de rij is op dat gebied om het te mogen weren. Ik vind het wel belangrijk, omdat ook mam meikoningin is geweest vroeger. Het vuur hetzelfde huis is geweest. Dus mam is meikoningin geweest en hetzelfde huis staat echt nu meikoningin mee geweest. De boom staat 2 keer op dezelfde plaats. Dus het is wel echt, ja, het leeft echt bij ons in de familie. Dus... Voor mij dacht ik jongen naar je. Geef een uur, ik sta ze nu. Ja. Ik ga een foto. Ik ga wel een fotoalbum. Daar staat een foto in. Ik kan het maar even pakken. Ja? Ja, lekker bij. Het stukje emotie echt, ja. Ja, ze komen binnen en dus is bij mam ja, en pap de emotie, omdat het in de familie echt, ja, echt leeft. Ja. Het is echt ja, traditie en dat mam het zelf is geweest. Toen word ik kroning in de kerk. Tegenwoordig doen ze dat gewoon weer in de tent. Ja. Er zijn nog foto's van ja, wie ze dan eigenlijk aankomen. Met de mij dan. Het is met de paplepel ingegoten, hè? Dus ja. Ja. Want ja, Jos is vroeger bij de meijongens geweest, ik dan bij de meimeisjes. Ja, natuurlijk Kira is dan ook bij de meimeisjes en Ian is bij de meijongens. Ja, en dan mensen dan getrouwd is, dan moesten er eigenlijk dan uit. En dan zijn we samen bij de Jos Worrel bij de oude. En dan ben ik ook bij de oude gegaan. Ja. Ben je bij ons heemkunst, denk ja, dat het immer wel over de meiweek gaat. Ja, net immer, maar wel vaak. Ik bedoel, er ontstaat immer wel een discussie of een punt waar het dan uiteindelijk weer op de meiweek goed kent. Het samen in de groep, want daar is ook gewoon echt vriendschap aan over. Ja. Er zijn dus zeg maar meisjes waar ik mee bij de meimeisjes gezeten heb toen de tijd. Daar had ik nu nog helemaal contact met. Ja. Dus echt gewoon, ja, daar wil ze gewoon eigenlijk ook heel veel vriendschap van over. Ja, want we hebben nu toevallig met de meimeisjes, die bestond dit jaar 50 jaar. Dus, en die hebben in oktober dat het feest. En ja, die hebben dan ook zo gehad van, die hebben nu, zijn bezig, jullie zitten toevallig zelf ook in het comité voor te organiseren met. En zitten dan eigenlijk met een paar oud-meimeisjes, gaan ze dus ja, het feest maken. En ook oud-meimeisjes aanschrijven. En dan voelt ze toch dat sociale contact, dat biedt gewoon. Al ben ze dan ja, misschien wel 40 jaar net bij elkaar over de vloer geweest. Maar dat is aangeschreven, ja. En er zijn toch heel veel enthousiaste reacties op eigenlijk, of niet? Ja. Als ik mam soms huur voor de verhalen en van pap van vroeger van de meijongens, ja, denk ik wel van, ik wil het scherm metgemaakt hebben. En straks ook bij de heren mag ik die week metlopen. Dus het is wel, ja, ik kies eigenlijk een kijkje vanaf de andere kant. Ik zie het helemaal vanaf de meimeisjes, maar dan doe ik een keer vanuit de jongens. Dus dat was wel de kans waarvan ik dacht, die moet ik net laten zitten. De meikoningin mag een jaar met de meijjongens met onze groep. Ja, dan zullen we toch moeten zorgen dat dat gewoon eigenlijk de schönste meiweek, feest werd van die meikoningin. Ja, dat zullen we toch ieder jaar voor moeten zorgen. Zeg maar. Het moment dat ze werd, ja, zeg maar gekozen werd als meipaar, dat gebeurt eigenlijk veel eerder, door het eieren geld ophalen. En wanneer dan ineens het bestuur toch op de stoep staat, ja, dan gaat het hart gewoon sneller kloppen. Ja, super blij. Dan moet ze eigenlijk in een week tijd alles regelen en geheim houden. En zorgen dat geen erachter komt dat ze natuurlijk de nieuwe meikoningin is. Toen moet ze als meikoningin zijn de jurk aan en als meikoning een pak. Dat moet binnen een week geregeld worden, misschien nog sneller. Want ja, du kreeg op de zondag voor Pinksteren kreeg je te huren, best toe meikoningin of niet. En dus ook meikoning wel of niet. Ja, dan had ze dus 5 werkdagen erna de tijd om zich van alles te regelen. Want op zondag werd geacht dat ze daar klaar steeds. We maken een gans jaar met die meijongens met. Hè. Het is het spel van de meijongens. Ze gaat ze dan kappen midden in de nacht. Ze gaat ze dan in het spel brengen. Ja, dat werd eigenlijk als meisje
ja, God verzorgt ook wel door die jongens. Ze zorgen gekker uitgevuurd. De komt nu zo kort. Wanneer je de eerste stond meteen neerverdig en vuur dich verder. Ja, het is gewoon heel erg leuk om met hun een jaar mee te maken tot ze het ook van een andere kant zien. Andere kant? Zoals de tent werd opgezet. Hè. Daar helpen de meisjongens bij met. Ja, dat eieren en geld ophalen. Ja, al die dingen. Daar ben je normaal niet mee bezig, want je bent met 10 dames, groep, ben je andere dingen aan het doen. En dan zie je toch wat die jongens allemaal moeten regelen. Ja, echt wel een padje af. Ja. Ja, buiten ook nog met het spel bezig te zien. Er zijn ook meisjes die willen het echt weten. Echt. Ook werden, zo bedoel ik. Echt werden. De meekoningin, zo jong en fris, ze maakt ons hart gezond. Omdat het nu weer meemand is, slit ze de scepter rond. Omdat het nu weer meemand is, slit ze de scepter rond. En dan kost je elkaar een beetje tot mij koningin bezoek gekomen? Ja, bijna een half jaar dan eigenlijk, net. Ik wilde het heel graag en ik zei ja, of ik laat me met jou uitroepen en dan worden wij meipaar. Of ik laat me niet met jou uitroepen, maar dan wordt het dus met een meijongen. Maar gewoon wel er een tijdje met gewacht. Ja, het moest het toch op een moment doen dat er niet veel lui bij zijn. En dan wil ze het nog even onder oog houden, zeg maar. Dus. Niet iedereen heeft een vriend of een vriend die dat wil. Dus je kan je ook laten uitroepen met een meijongen. Als niet, dan wil ik het toch wel graag willen, maar dan is het met een meijongen inderdaad. Ja. Nee. Het wordt best wel een overweging voor mij op dat moment. Zeker omdat ik nog net heel bekend word met de meitraditie. Ja goed, uit zich hebben in de keukentafel gezeten. Dan worden ze fanatiek allerlei tactieken aan het bespreken over het spel. Dus ik kreeg ze wel een beetje van de zijlijn met op dat moment. Maar ja, ik wist nog niet waar ik jou op zag. En ik wist dat Sophie dit heel graag zou willen. En ik wist ook dat dat een eenmalig iets zou zijn. Dus ja, uiteindelijk heb ik ook gezegd van ja, dat gaan we er gewoon samen vol tegenaan. Uiteindelijk willen het geen met me geworden, dus. Ja, je weet eigenlijk pas echt wat de meiweek is als je het meemaakt. Wanneer ik nu dat moet uitleggen, van wat verdond in die week, die verklaarde ik allemaal voor gek. We doen eigenlijk een vlaggetje voorover met een boom. Ja, dat is lastig uit te leggen, want ze het spel zelf niet kent. Het zijn eigenlijk 4 groepen die uiteindelijk zoeken naar een boom van 15 en 16 meter. Het ligt eraan wie lang, maar... En die spelen eigenlijk het spel even van wie het vaakste de boom vindt. Dan kiezen ze dan ook puntenvuur. Goed, dat zijn de 24 meijongens, dan hebben ze de meimeisjes, dan hebben ze de oude, dat zijn dan eigenlijk de oude meijongens. Poelmoekels zijn ook een gedeelte van oude meijongens, daar hebben ze dan 2 groepen in. En dan hebben ze de muistertjes nog. Dat zijn de oude meimeisjes eigenlijk, ja. In de meiweek zelf is het inderdaad echt een strijd. Dus het voelt echt een strijd tussen de 5 groepen. Ik denk dat ze zich ervan verbaast hoeveel lui dat er gewoon een week vrij verpakken voor het hele spel. Voor mij is het vanzelfsprekend dat ze gewoon die ganse week vrij is. Daar ben ik ook één persoon van, inderdaad. Die echt de ganse week toch, vrij van hem, inderdaad. Dat zeg ik. Dat zijn lui die pakken zich een hele week vrij. Er zijn nog jongens die werden dan ziek gemeld. Mensen van school of dat om erbij te kennen zie je. Het is maar 1 week in het jaar. En ik zeg, we maken voor ons druk, maar dit is mijn week. Het is gewoon een spelletje, maar iedereen is hartstikke fanatiek in het spelletje. Ik denk dat gekker in bijna elke familie wel met die in de gruntschooltijd kent. En die sinds kleins af aan de pap of de mam had metgedaan. Dus dat is wel echt, dat is zeg maar de aantrekkingskracht tot het spelletje. En daar zit ook een prijs aan. Daar krijg ze volgens mij 100 bonnen aan het eind van de week in de tent. En dat mag ze dan, nou goed, het gaat helemaal niet om die bonnen. Het gaat zich om de eer dat Sticht gewonnen heeft. En dat Sticht die boom heeft ingeleverd. Daar gaat het zich om. Dus die is toch dat op
ja, eigenlijk op vrijdag van het spel gedaan is. De verbroedering weer kunt giekeren samen in een café steden en op Samstig dat we toch weer met z'n allen zorgen. Voor ons mij jongens en ook de oudere groepen en de meisjes eigenlijk allemaal samen dat toch die dan weer recht kunt voor een nieuwe meikoningin. En dat is het mooiste om te zien. Dat ze, ondanks dat ze vrijdagavond nog een hoop gezeikens hebben, dat ze zaterdagmiddag toch met elkaar doorsteeds en dat ze de boom recht zetten. Want dat is onder de stap als het voor deze, voor de meikoningin, voor het meipaard. Sommige mensen zijn, waar zijn die achter die dan? Zijn die het zoeken naar die dan? Die zijn gek. Die komen naar hem wie een verzorpen kats eigenlijk. Zo komen ze naar hem. Deur en deur zeker naar het, bratsch. Dan wil ze niet geloven wie ze heen komen. Maar dat gebeurt gewoon niet erbij. De oude slaken daarmee, die vinden het chic. Het groeit door de jaren heen. Dat ze, ja, in het begin bij de meimeisjes had je echt niet het gevoel van oh ja, ik weet ooit meikoningin. Maar dat groeit doordat ze iedere jaar ziet wie dat gebeurt, wie dat in den wordt gepland en wie dat de meikoningin de dag erna dan in haar kleed de deur uitkomt. En ja, dat groeit gewoon dat gevoel van dat ze denkt van hey, dat en vooral omdat we ook al een koppel worden, dat extra mooi vond ik dat dan dat we dat samen kosten metmaken. Ja, en van Ivo wordt het wel eigenlijk een droom om gewoon ooit mee een koning te mogen worden. Dus dan, ja, dan groeit dat gewoon naar elkaar toe en dan is het uiteindelijk weer een gezamenlijke droom. En dan ja, mocht dat uiteindelijk zo zien in 2015. De meijongens trekken met de meiden door het gebied heen. Het is het einde van de meiweek. Je bent, aan de ene kant vind je het heel jammer, want het is klaar. Je hebt zo'n prachtige week beleef je weet, dit is 1 keer in mijn leven. En aan de andere kant ben je ook heel erg blij van, we gaan naar de volgende meikoningin. Wat ik heb meegemaakt, dat mag nu iemand anders ook gaan meemaken. En je bent gewoon super trots. Trots op de vereniging, trots op je eigen vereniging, op de jongens, op de meisjes. Hoe we het samen weer gedaan hebben, hoe fantastisch leuk het was, hoe de jongens je op handen gedragen hebben, hoe welkom je was. En dat alles, dan zit je op die boom, om die boom waar het om gaat. En dan is het klaar. En dat is gewoon een prachtig moment. De laatste stop is bij de nieuwe meikoningin. Dus dan zie je nog de rest van de lui van de straat. Zie je nog, oké, dit meisje is nu de nieuwe meikoningin. Niemand weet eigenlijk dat ik meikoningin ben, totdat inderdaad de boom richting het huis gaat. In de straat worden niet heel veel gegadigden, dus uiteindelijk wanneer ze langs een paar huizen best, dan wordt het langzaam inderdaad duidelijk. En ja, dan werd ze eerst gefeliciteerd door Gekkeren en dan gaan ze alle voorbereidingen treffen om dat mooie ding voor het huis neer te zetten. De hele omgeving ziet waar de meikoningin woont. Alle verenigingen komen samen. Het is natuurlijk best wel een flinke klus om die boom recht omhoog voor het huis te krijgen. Het is een ceremonie, want het opzetten wordt nog op een hele traditionele manier. Echt met het handje gedaan, dus er komt geen vrachtauto of ket, whatever, komt er niet aan te pas. Er komt ook wel wat voorbereiding bij kijken. Je kijkt hoe ze zangers en of ze een weet ik hoe groot huis hebben of hebben ze maar 1 verdieping. Ja goed, dat speelt natuurlijk wel een grote rol. En dan wordt er met het handje gegraven en nog de meiden echt voor het huis ook neergezet van de nieuwe meikoningin.
tientallen mensen die met touwen de boom proberen recht te hijsen. En mensen aan de zijkant die aanwijzingen proberen te geven om zo makkelijk mogelijk naar boven te krijgen. We hebben als Meijjongens hebben voor al het materiaal wat we nodig hebben, hebben we zelf. Denk aan alle touwen wat we nodig hebben, staalkabels, schinnen om dat te verankeren, zeg maar. Het kruts, want we hebben een kruts zeg maar, wat tegen het hoes aankomt om de gevel te beschermen eigenlijk. Zodat de boom niet gewoon tegen het hoes aansteekt. Dat soort dingen, dat moeten we allemaal goed van tevoren op orde hebben. Dus daar kun je ook in de weken van tevoren wel gaat bij kijken aan, denk aan tijd, maar ook vooral aan de voorbereiding wat er allemaal voor nodig is. Wat gekker in, je kunt kijken in de straat. Er zijn zelfs mensen op de straat die het spelletje misschien niet kennen, maar die denken van wat is aan de hand, dus die komen ook kijken. En iedereen komt samen en ze gaan zorgen dat die boom daar voor jouw huis staat. En de straat wordt afgezet, iedereen staat daar op straat, iedereen kijkt. Het is heel gezellig, het is, dat is zo'n fijn moment. En dan, als die eenmaal staat, dan kan je ook weer ademhalen van oh, het is gelukt. We hebben altijd lui op het dak zitten, die wat ook mettrekken. Dan hebben we voor lui die wat zeg maar, met de stutten hem recht zetten. Dus er zijn een aantal lui, voor eigenlijk 3 tot 4 stutten wat we gebruiken. En dan gaat dat in degradaties gaat dat eigenlijk omhoog. En dan hebben we nog stuurtouwen. Dus hebben ze links en rechts stuurtouwen voor het moment dat er recht gaat. En dan moet het naar links of naar rechts, dan kan door ook getrokken worden zodat er gestuurd wordt. En dan zitten door, die lui wat op het dak zitten, die hebben door de touwen. Maar van tevoren maken we ook al de staalkabels vast. Op het moment dat de boom echt recht staat, dan kunnen we met staalkabels zeg maar, de boom nog verankeren eigenlijk, dat er ook niet gaat bewegen in de tijd dat hij staat. Want die staat altijd 6 weken bij dat huis. Trots dat ze dit mag zweren en tot gek herinneren dat ook mag zien dan. En dat is het mooie van de hele week, is dat ze dat wel gezamenlijk deden. Het is niet alleen de Meijjongens wat dat moeten doen, maar we doen dat altijd met de oude Meijjongens, dus met de oude en met de Poemelkers samen. En er zit ook een hele brok aan ervaring. Ik denk dat het heel eervol is om een jaar lang Meikunningen te zien. Dat ze toch een soort van in de belangstelling steeds van het ganse dorp, van de gemeenschap. Ik kom erbij vanaf 15, tenminste ik ben erbij gekomen vanaf 15e. En wat ze heel vaak zien is dat jongens eigenlijk erbij blijven totdat ze gewoon trouwen. Van de kinderen worden met op de basisschool en gezeten wordt vroeger als klingen met dat samen gespeeld. Op de straat, die kunsten er nog allemaal tegen bij de Meijjongens en de Meimeertjes. En daar groeit ze eigenlijk weer op. Dus dat is een beetje de cyclus van een jaar of 15 tot 25, 30 zo gaat wat ze dan met die jongens samen is. En daar krijg je een hele leuke, hechte band van. Jax wordt een week, dus op Hemelvaartdag geboren. Op Hemelvaartdag begint ook het spel, de Meiweek. Dus die is helemaal, eigenlijk kan die niet anders dan in meter spelen uiteindelijk met het spel. 2 dames. Dus en die slepen voor eigenlijk altijd. Op sleeptouw dan net, ja. Als we niet gunt verweren, wanneer is de Meiweek dan weer? Alle 2 hebben ze al met de Maxicosi aan de Meidan gehangen. Ja. Dat stukje traditie, dat gevoel dat ze vanuit die hart meedraagt, dat wil ik gewoon hartstikke hier aan de kinderen metgeven. En kijk, wanneer ze dadelijk 15 zijn en ze aan het pap in de boom zoeken. Dat gun ik net toe. Even goede vrienden. Papa, ik wil later ook bij de Meimeisjes. Ja, dat geeft wel een speciaal gevoel. Wanneer je dan met mij wel eens metgeeft in die Meiweek en dan is het bij elkaar, dan zitten ook al meteen En dat is het logo van de Oud-Meijjongens staan. Dus hij vindt het op nu al heel leuk. En dus ik denk net dat dat mis gaat lopen. En dat hij wanneer 15 is al bij de vuurzetter van de Meijjongens op de deur staat te kloppen van mag ik lid worden? Ik denk dat dat echt wel gaat gebeuren. Ik hoop ze het wel vanuit die diep van die hart. Ik hoop ze wel dat die dames natuurlijk daar aan meedoen. Ja, dat we dat gewoon in stand kunnen houden.
Zoals het nu uitziet, gaat het de goede kant op. Dus hopen dat we dat nog kunnen volhouden. Prachtig, prachtig om te zien wie die mee kunnen gaan. Zich zo netjes gekleed zijn, echt netjes. Echt, het is gewoon, ik moet bijna zeggen, het zijn broedskleer. Een heel bijzondere happening. Je komt aan met de auto en iedereen staat op je te wachten. Dan moet je daar nog net niet over de rode loper naar binnen lopen om vooraan in de kerk plaats te nemen. Een Lupse kerk in en een bomvolle kerk. Lups naar voren. Ja, de groeit alleen maar meer naar elkaar toe. Het oude meipaar neemt afscheid, dus het oude meipaar is er ook bij. Het nieuwe meipaar gaat ze zegenen, de familie is erbij. Ook de familie zeg maar, van allebei de kanten, mijn jongens, mijn meisjes zijn erbij. Toch ook wel even een momentje waarop ik heel dankbaar was. Ik dacht van, wauw, ik mag hier in deze prachtige jurk samen met mijn vriend zitten. Al deze mensen zijn gekomen en zijn hier ook voor ons. En we gaan er samen een prachtig weekend van maken. Ik denk ook dat de moeders en zusters die heel slapen zijn in de hoofd en vergeten. Ja, we kunnen snel en dragen wel aan die zo. Ja, uit oorsprong is de Meijongens natuurlijk een christelijke vereniging. Voor openen giekere vergadering natuurlijk ook met christelijke groet en sluiten hem af met christelijke groet. Het wordt chic om het mee te maken. Natuurlijk, je weet het dan uiteindelijk met die, ja, toch die liefde van die leven. Dus het is, ja, gaat moois, het is gaat tastbaars. Ja, het wordt gewoon overweldigend. Ik weet niet, ik heb er eigenlijk geen ander woord voor. En ik terug gewoon naar dat gevoel, ook in de kerk op dat moment. Ja, dan is dat wel het gevoel wat ze kiest van een bruiloft. En ik denk dat dat voor een paar, zeker als ze al een langere tijd een relatie hebben, althans zo voelt dat wel voor mij, is dat een heel speciaal moment dat ze dat samen kunnen doen met die partner. Het is heel moeilijk te omschrijven. En dat is hetzelfde als, ik denk als ze alle mee kunnen gaan, vraagt. Of hetzelfde een andere vereniging, de Prinsen, vraagt. Eén keer metmaken, dat geeft zo'n speciaal gevoel, dat zit in die hart. Ja, ja. Dat kennen ze, anderen kennen dat niet. Ja, die zien dat niet of die snappen dat niet. Ja. Dat is echt een gevoel wat hij diep binnen zit. En op zo'n moment voel je gewoon heel erg gedragen, want niemand heeft dan aan meiweek zin in om op zondagochtend naar de kerk te gaan. Maar dat toch al die mensen daar dan staan, dat doet je wel heel erg goed. Ze is dan samen, uiteindelijk wordt ze dan echt samen gezegend als meipaar. En dan mag ze de kaars aansteken. Die ze uiteindelijk ook met Noemkies, waar dan een meikoppel van 2024, 2026 op staat. Dus gewoon ook echt als aandenken. En dat voelt inderdaad bijna alsof ze gaan trouwen. Er wordt op handen gedragen, er is een processie, er is een heilige mis, er is een receptie. Dus het is eigenlijk een soort bruiloft bijna wel, ja. Het is wat serieus. Het is ook gewoon echt uit de oorsprong natuurlijk dat... je kent het natuurlijk nooit los, zie je de meijongens van de kerk. Het is natuurlijk ook wie het met de tijd een beetje metgeeft, maar bijvoorbeeld de processie, we lopen immer, we dragen immer de hemel. Waar de pastoor onderloopt, we lopen immer met het Mariabeeld met. Wanneer er een mis is bij de kapel en boete mis, dan zetten de meijongens de weg af.
Dus die binding zal er immer blijven en die is er nog immer, in welke vorm dan ook. Het ganse dorp kunt nog kijken, het ganse dorp ziet boeten. De kinderen zijn aan het zwaaien op de straat. Ze komen eigenlijk veel dichtliggen, alsof ze echt willen zien van, oh, dit is het nu bij mijn paard, dus eens kijken, zeg maar. Als eerste word je officieel gekroond. Dus dat is het moment dat de vorige meikoningin officieel aftreedt. En dan vervolgens kreunen ze ons tot nieuwe meipaarden. Dus de medaille, het kreuntje, de sjerp. En vanaf dan is het toch eigenlijk de officiële kroning. Dan is het de officiële nieuwe meikoningin. Natuurlijk ook nog een biebertje afsluiten. De burgemeester vindt het hier, denk ik, om uitgenodigd te worden door de meijongens en de meimeisjes om het koningspaar gewoon te eren en ook eigenlijk te presenteren. En de burgemeester maakt dankbaar gebruik van die ceremoniële rol, want dat duurt natuurlijk bij de burgemeester. Maar we zijn een collegiaal college en verlaten hem niet alleen gaan, we gaan met z'n allen hier met hem met en genieten van die atmosfeer, van die sfeer die dan in zo'n gemeenschap aanwezig is. Want wat hier allemaal mogelijk is heel bijzonder. Het is toch de burgemeester die dat even kan doen. Dan waren gehuurd hij in de gemeenschap. Dan moet ons leiden. Die had hij wel voor het zeggen, maar dan moet ons leiden. Zodoende handvergeer dat ook kunt. Maar ze vingen dat ook schitterend wat verdoen, soms zonder meer. Als je ziet wie die zich samenpakken, wie die eigenlijk op elkaar afgestemd zijn. En dat die meijongens, wanneer ze getrouwd zijn, oud-meijongens werden, maar die dan ook bij zo'n gelegenheid weer als grote groepen bij elkaar komen en ook deelnemen aan die activiteiten. En die verbondenheid, ook van die ouderen met elkaar, dat is gewoon prachtig om te zien. En dat maakt het eigenlijk wel redelijk uniek. En daarna komen alle groepen en familie en vrienden je feliciteren. Ik had wel pijn aan mijn wangen, dat klopt. Ik wist dat het groot was, maar zo groot. Er is behoorlijk het putje op die bakken. Ik durf het niet met zekerheid te zeggen, maar het was goed druk. Het is sowieso de Groenstraat en de Groenstraatse contraien. Dus het gebied is ook iets groter dan alleen de Groenstraat. Maar toch maak je ook mensen die vroeger bij de meimeisjes en de meijongens hebben gezeten en nu bij een andere groep zitten. Waarvan hun kinderen weer meedoen. Ja, eigenlijk, het is een beetje besmettelijk. Iedereen blijft wel plakken. Dus we zijn met een mooie grote groep. En heel veel lui komen ook dubbel langs, omdat ze en in de carnavalsvereniging, en bij de Meiweek, en bij een muziekvereniging, of de Burgoensclub, of noem maar op. Maar ja, uiteindelijk hoort het er niet bij.
Dat is een gemeenschap die zo hecht met elkaar verbonden is, dat alle verenigingen die in die gemeenschap actief zijn, eigenlijk met elkaar verknoopt zijn. Daar is de meijongens, de meimeisjes, daar is de carnavalsvereniging. En eigenlijk kunnen ze overal dezelfde lied tegen. En het bij de meijongens is als jong. Je kunt op enig moment als jeugdprins bij de carnavalsvereniging en een paar jaar later als grote prins. En dat is gewoon omdat die gemeenschap zo met elkaar verbonden is. Dus ook precies hoeveel gewoon echt oud en jong, ook in die tent wat daarbij betrokken is. Ja, wat wil ze nog meer als een gemeente zijn? Zo gaat in die midden te hangen. De groep meimeisjes, meijongens, die gaan zo goed samen en we hebben het als groep zo gezellig met elkaar. Het hele jaar door zijn we er voor elkaar en als we iets nodig hebben, dan regelen we dat. En ik hoop dat mijn kinderen dat dadelijk ook gaan uitdragen. Dat die zijn van ik ben meijong of ik ben meimeisje. En ja, ons gevoel in ieder geval ook eens kunnen ervaren wie dat is om dat mee te maken. Er zijn heel veel dingen die de meijongens doen voor de gemeenschap. Om in ieder geval die gemeenschap draaiende te houden. En dat is wel ook een van de belangrijke dingen op het moment dat zo lid wordt van de meijongens. Dat ze dat wel beseffen. Dat het niet alleen maar het spel gedurende die meiweek is en die traditie die door aan verbonden is. Maar dat ze eigenlijk het hele jaar door samen optrekken. En samen ja, als vereniging zorgt dat ze de gemeenschap draaiende houdt. Ik denk wel dat er meer als een vriendenclub is. Want er zijn genoeg ook relaties ontstaan hè? Binnen die verenigingen. Ja, dat is toch wel lief en leed met elkaar delen. Je sluit nieuwe vriendschappen, vriendschappen worden versterkt. Je maakt samen herinneringen waar je het later nog over hebt. Van, weet je nog daar, toen we dat hebben meegemaakt. En dat is zo mooi en daar ben ik zo dankbaar voor. De trots om een deel te mogen maken van een vereniging in de Grunstraat. En waar die ouders, grootouders, waar heel veel bekenden van de familie ja, ook met zijn opgegroeid. En ja, daar wil ze gewoon een deel van uitmaken. Het kost ons geen moeite om de traditie in ere te houden. We houden die in ere omdat we erachter staan en omdat we ons hier fijn mee voelen en omdat iedereen zich betrokken voelt. En ik denk dat dat wel iets is waar we als Groenstraat heel erg trots op mogen zijn. Ja, ik denk niet dat ik meikönig zal worden. En dat is ja, ik ben met mijn vrienden samen en die wonen in het meiköniginnengebied. Dus die zal eigenlijk geen meikoningin kennen weer, omdat die niet in Groenstraatse kanterijen thuis wonen is. Dus dan, Vind je dat niet jammer? Ja, zeker vind ik dat jammer. Ik ga nog wel eens gesprekken daarover gehad van kan ze een paar straten weer verhuizen. Dan zou we het kennen weer. Ik denk dat het voor ons, wie ze ook al zag, als familie, dat het dan ja, ook gaat heel uniek is. Maar ja, ik ga nog immer een zuster die wat wel in het meiköniginnengebied woont. En een broertje die had nog een vriendin wat in het meiköniginnengebied woont. Dus ik denk dat dat gebied er nog wel gaat kansjes en mooie aangelegenheden aan gaat komen.